Nou, eigenlijk hadden we gisteren al moeten beginnen. Want de dijk is rond 2000 al afgekeurd. In 2006 hebben we nieuwe normen gekregen, toen is hij opnieuw afgekeurd. Dus de dijk, maar vooral de sluizen zoals die hier te zien zijn, die voldoen absoluut niet aan de veiligheidsnormen die we hebben vastgesteld. Het is duidelijk, goed 80 hier naar de onlis is de Oosterdiek tuin een grote opknapbeurt. Ze moeten de sluizen vervangen worden en zo de zeediek beklaaid worden met asfalt. Er ontstaat aan de sanjemde Oerslagdiek. Die kan zonder probleem zwieren zwarmen aan. Ook als de wetter hoe de diek heen gaat. Staatssecretaris Joop Atsma kan hem vinden in het advies. In de Oerslagdiek zat Nijpels die bescherming, die had natuurlijk een soort plussen, omdat je daar eigenlijk direct mee beginnen kan. En je kan, als het nodig is, ik na 30, 40 jaar nog een extra aanpassing van de diek realiseren. Dat is mij de orde alternatieve dreger. En ik denk dat je wel rekening houden moet met onverwachte ontwikkelingen in de toekomst. Ik wil alleen maar te wijzen op de klimaatverordening. Op het asfalt komt nog wel een natuurlijke toplaag, om de diek nevens de adviescommissie oors net in het landschap past. Dat vindt ook de waardvereniging, die het verder min te spreken is over het rapport. Ik vind dat de Rijksoverheid hier tekort schiet. Ten eerste zit de afsluitdijk aan de UNESCO Werelderfgoed. Daar moeten we zorg voor dragen. Dus we moeten goed kijken wat het ook voor de natuur betekent. En ten tweede hebben we het ook over een icoon voor de Nederlandse waterbouw. En als je dat op een hele ouderwetse, simpele manier gaat oplossen met een asfaltlaagje, doe je het niet goed. Nou, wij zeggen bijvoorbeeld iets over vispassages. We zeggen ook iets over een brak watermeer. Wat ons betreft een uitstekende mogelijkheid om meer natuur ook aan de kant van het IJsselmeer te maken. Die ideeën treft u ook allemaal aan in ons advies. Alleen daar zal iemand geld voor op tafel moeten leggen. Voor de onderpak van de Oosterdiek had staatssecretaris Atsma 600 miljoen euro reserveren. Dat geld gaat helemaal naar het verbeteren van de veiligheids. Andere projecten, zoals een dorpscentrum en de onlis van Nije Natuur, zullen gefinancierd worden door regionale oerheden en het bedrijfsleven.